We gaan het even over voetbal hebben, maar voetbal op een nogal ongebruikelijke plek, namelijk in de gevangenis. Jazeker, want vanaf vanmiddag is er een internationaal voetbaltoernooi achter de tralies van de gevangenis in Veenhuizen. Ja, Eurovoetbal heet dat toernooi. Doen gevangenen aan mee uit half Europa. En een hele kliek voetballers van FC de Rebellen, zoals John de Wolf. En een man die zelf wel eens achter de tralies heeft gezeten, Glenn Helder. Ja, en die gaan we bellen, maar niet op zijn eigen telefoon, maar op de telefoon van een bewaker. Want Glenn Helder, je moest je eigen telefoon inleveren. Ja, alles moet je inleveren. Goedemiddag. Goedemiddag, hallo. Alles inleveren. Alles inleveren. Heb je je eigen schoenen nog wel aan, of niet? In je onderbroek? Ja, dat nog net wel, ja. Dat nog net wel. Maar je hebt een bewaker gevonden die even zijn telefoon aan jou wilde afstaan. Laten we zeggen dat ik het niet zelf gevonden heb, maar het is geregeld. Goed, okay. Godzijdank. Ja. Hey, Glenn, jij doet mee aan een voetbaltoernooi met gedetineerden. Hè? Waarom doe je er eigenlijk aan mee? Omdat ik ingehuurd ben. Oké, zo simpel is het. Ja, ik werd dat ook geïnterviewd. En de eerste vraag was, waarom is het zo belangrijk dat jij hier bent? Ik zeg, nou, omdat ik ingehuurd word. Want we gaan niet ons anders voordoen dan dat je bent. Ik ben hier omdat ik ingehuurd word. Oké, maar krijg je dan... Als ik kom, dan wil ik het ook echt goed doen. En dan moet als ik word ook ingehuurd voor lezingen in de gevangenis. Ik word ingehuurd door gemeentes, met jongeren. Ja, weet ja. Je wel? Dus dit is geen vreemd terrein voor mij. Nee, maar überhaupt niet, toch? Want je kent de weg, neem ik aan. Nou, niet hier. Dit was wel lekker. Ik kwam vanochtend aan en ik wist gewoon, nou, ik was straks gewoon weer weg. Dat was wel een prettig gevoel. Hoe kijken ze tegen jou aan eigenlijk, die gevangenen daar? Gewoon zoals naar iedereen kijken. Nee, joh, het is gewoon aanpassen. Ik bedoel, je geeft ze een leuke dag, weet je wel. En hopen dat het een positieve uitwerking hebt. En iedereen is zo natuurlijk gewoon aan het genieten. Ja. Kijk, beter dat de gevangenen, als ze naar buiten komen, dat ze beter in de hoofd zitten. Ja, en als we daar een beetje mee kunnen helpen. In plaats dat ze uit de gevangenis komen en stommer zijn in de maatschappij. Ja, dat is alleen maar een win-win situatie voor iedereen, denk ik. Ja, maar helpt dat, denk je ook wel? Dat als je zo'n wedstrijd met een aantal profvoetballers, ex-profvoetballers speelt? Niet één wedstrijd, maar het gaat om dat evenementen georganiseerd worden, zeg maar, weet je wel. En dat betekent niet dat elke week een evenement georganiseerd moet worden, maar... Af en toe, en je ziet gewoon mensen leveren, die kijken er echt naar uit, die leveren er naartoe. Ja. Nou, dan kunnen wij ons steentje daarin bijdragen. Nou, top. Hé, hey, Glenn, je bent ingehuurd. Krijg je geld betaald of krijg je een cake met een vel erin? Nou, alle twee is goed, want ik heb toch honger nou, dus maakt niet uit. Hey, en wie doen er allemaal mee eigenlijk van de ex-profs? Bij de rebellen, dan moet je. Ik ga hier reclame maken. Maar de rebellen kan je gewoon op de site kijken. Ze zijn allemaal spelers, zeg maar. Weet je, hebt een heel groot team. En nu is toevallig. Ja, hier zijn John de Wolf geweest. En Romano Denneboom. En er zijn allemaal spelers die. Het is 7 tegen 7, hè? Als we 11 tegen 11 spelen, dan hebben we natuurlijk nog een grotere selectie. Ja. Ja. Maar Sjaak Polak is er. Maar ja, we hebben zoveel spelers en trainers. Wim Kiet is er ook vaak bij, weet je wel. En die van de Meiden. Maar die zitten nu niet in het cachot. Hey Glenn, die lopen gewoon vrij rond. Die lopen vrij rond. Nog wel, nog hey, we wensen je veel succes. En wie gaat er winnen? Wie gaat er winnen met wat? Ja, met die wedstrijd. Ja, met die wedstrijd, maar we proberen afscheid te nemen. Er zijn 100 teams hier, man. Dan moet ik daar weten wie er gaat winnen. Nou, we gaan het zien. Glenn, heel veel plezier. Ja, oké. Doei, jongens. Hoi.